Auke Sigma. Waar komst wij? Even van de goede orde. Rentje maar eerst. En wat haast toen met bijen? Wat heb ik met bijen? Ja. Waar is dat begonnen bij jij? Het is begonnen met een hommelnest in een spouwmoer. Met een hommelnest? Met een hommelnest. Met een hommelnest. Maar ja, goed, wat wist ik van het verschil tussen bijen, hommels en wespen? Ja, nou eigenlijk net, denk ik. Nou, eigenlijk niks. Nee. Nee. Ik bedoel, je scheldt het hier voor het oor uit en je weet het verschil ook net tussen beiden. Maar goed, daar is wel een stuk belangstelling bij komen. Zeker voor de bijen. Ja, jeetje. En nou, dat wie dan de eerste keer, dat is eigenlijk ook een bijenzaaier van staat tegenbij? Of... Ja, nou goed, je ziet wel eens wat op een blom zitten vanzelf. Maar ja, juist, ja. Dan wist ik ook net of het een hommel wie of een bij. Nee. Nou ja, dan eerst maar eens cursus. Ik vind het eigenlijk wel een belangrijk iets om mee te beginnen. Ja. Om te weten hoe dat in elkaar steekt. Ik wil er niks van, dat ze samen er heel dichtbij kwamen. Dus van, nou, ik doe er even wat mee of ik stel er even kijk maar jij. Maar nog steeds, hè. Ik heb nog steeds een geringe angst om in de bijen. Ja. En terecht, denk ik. Je moet er net te lichtvaardig mee omgaan. Nee, dat lukt ik wel, ja. Dus ik pak me ook altijd heel goed in. Door pak on, kap op. Dat zul ik wel matten. Moffen on. Ja. Ja, maar ja goed, op cursus door de moffen, dikke leren moffen. Ja. Ja, ik draag ze zelf, maar bij cursus mochten we geen moffen on. Nee, hè? Ze zijn er erbij en vielen. Dan mag ze over de hand vielen en dan krijg je het gevoel voor de bijen. En wat voor gevoel had het dan dat er zo'n bij op je arm rondstapt? Had ze net steken, dan viel dat helemaal net onplezierig. Maar het is meestal net één bij, hè? Het is meestal een paar duizend. Een paar duizend, hè? Oh, ja, er zitten 60.000 in de kast. Dus, het griest me oor nog rond, denk ik. Echt verschrikkelijk. Als je maar moffen en een kap aan en de broekspiepen dicht van onder, dat scheelt ik nog wel. Ja. Want ons kroepers die bij de broekspiepen omheen. Ja, dat is... En een stek, dat is nog steeds net leuk. Ik ben er wel wat onwend misschien, maar vind ik echt net leuk. Is het vaak stutsen? Jawel. Ik ken er wel goed in. En wat is vaak? Nou, het zie je het allemaal. Nee. Ja, maar net tegelijk, hè? Nee, net tegelijk. Net tegelijk. Hoeveel kersttagelijk eigenlijk zo'n stek? Nou, ik krijg begonnen imkeren. Ik een mentor. Ja. En die houdt al heel lang bij hen. Dan wil je misschien een beetje nonchalant in dingen. Dat hij hier het pak wat los en de kap wat heel jeppen. En die had ze goed nice, jongen. En die had een stickers 20 stekken hoorn in één keer. Maar die is op een hartbewaking terechtgekomen. Oh, harde jakkers. Zo'n lege hartslag dat we net met hem eten. Nee. Oh, dus die had adrenaline kregen. Daar is wel een prutter verleerd, denk ik, hè? Dan? Ja, net lichtvaardig, maar omgaan. Alles mijn beleid. Goh, harde jakkers. Had je direct nog een, naast dat pak, dat is gedeeltelijk on, had je direct een koffer voor die. Wat zit daar al in? Nou, dit is mijn werkkoffer. Als ik naar de bijen tag in, dan... ik ga de bijen alleen nog maar thuis. Ik heb een aantal volken thuis te staan. Grut imkers, ik ben een uusvereniging. Wat binnen volken? In je volk is in je kast. Ja. Dat is in je volk. Sorry. Ja, dat is handig om te weten. Ja, ja. In je volk zit in je kast. Oké. En een grut imker van uw vereniging, die had een kast, 40, 45. Maar die reiziger trekt mij. Die gooit 20 kasten achter op een oorlangwijntje. Oh. En die liet hem mij naar Duitsland aan, naar de Koolzaadvjelden. En die zet daar kastendel. Maar het aantal kasten wat ik had, dat een stikkerstraai op dit moment, dat kan heel goed thuis. En dan neem ik het koffertje mee. En ik broek mijn om de raad. Als ik de raad besjucht, dit hangt in de bijenkast. Hè? Hoe zit het eruit? Want het is natuurlijk naast televisie en radio. Kan je het even beschrijven? Ja, het is een houten frameke en er zit was erin. Wasraad. En die hang je, dit is een honingraad. Als ze wat langer binnen, 10 centimeter langer, dan is het broedraad. Dit honingraad, dat wordt belijnen, terug de bijen, zeggen we dan. En ze lezen daar de nectar in. Nou, om te zien wat erin zit en om alles te controleren, veeg ik af en toe een aantal bijen uit van de plank, van het plankje, van de raad. En dan kijk ik mooi zien wat er aan de hand is. Ja. Om het plankje op te tillen,
Kijk, een soort bijteltje nodig. Want ze zitten vaak goed vast in de kast. Dus dan zet ik het bijteltje eronder en dan kan ik hem makkelijk optillen. Ja, en dan lijkt er nog een stien in je kist? Of is het geen stien? Wat is dat? Dit is net mijn broekt. Dit is hier broekt worden. En ik vind eigenlijk, omdat je met voedsel bezig bent... ik oogst hier hunning uit... vind ik, mat het elke keer vanuit een skinnerraad. Dus deze raad, die smelt ik om in een wassmelter. Gewoon door de zinnen, die verwarmt op een zwart stuk hardboord. En dan smelt die was. En uiteindelijk is dit beeld van de oerdam. Oeh, ja. Dit is pure bijenwas. Puur bijenwas. Mag ik eens vielen? Ja. Het zult er eigenlijk uit als een homp klei, maar dat is het natuurlijk net echt. Het roekt wel lekker eigenlijk. Ja, maar bijenwas roept lekker. Het plakt een beetje. Het is een beetje donkerbruin. Als het een keer ha? Ja, tuurlijk. Ik over de top binnen. Zie, dan was ik dit ook even zien. Want dit is de was die, we noemen dit wildraad. Als er te volle roemte is onder een raad van mij... dan bouwen de bijen daar zelf... bouwen die daar extra raad onder. Ja, en het is dit. En dit has een belijn met al die verschillende soorten stuifmeel. Dat is eigenlijk nog een extra ding dat de bijen zelf even maatje. Ja. Het is prachtig wit. Het is heel fragiel. En ik zie inderdaad van die gekleurde... gekleurde plaatjes. Ik hoop net dat ik het ook kapot maak. Oh, Vrijen is er weer bij. Ja, zeker. Ja. Ja, nou dwar ik er mee beter aan natuurlijk. Oké. En daar zitten dus al die verschillende soorten stuifmeel zit erin. Want behalve nectar uit de planten verzamel je bij een stuifmeel. En te wordt dat voerd onder jonge bijkers. Stuifmeel en nectar bij elkaar, bijenbrood nemen we dat. Dat mengen ze, dat mjuksen ze en dat wordt voerd onder jonge bijkers. En die groeien er van op en die worden er volwassen bijen van. Want ik wil ook een beetje richting kijken voor het gesprek. Het is ja radio, televisie, hè, zo werkt dat natuurlijk. Maar doe je nou ook wat mij dat hening? Met de hening? Doe je direct wat mij? Verkeer je dat? Ja. En de verkeerders bieden je thuis wij? Ja. Dus verser dan vers ken het net? Nee, daar is ik niks mee gebeurd. Ik zeef het alleen nog. Ik haal die ongerechtigheid eruit. Ja? Zit wel eens een stukje was zit erin. Of, dat zeef ik er netjes uit. Wat oorbleut is gewoon pure hunning. Maar de allerfinste stuifmeelkorreltjes, die komen mij in de hunning. Maar het is juist ook heel goed voor de mensen die last hebben van pollenallergie. Goh. Dus de mensen die in dit soort tien ongelooflijke last hebben van de pollen... die komen bij u om de hunning. En tot slot, waar is bij u? Op het eerst. Eerst. Dan ben we er. Binnen, op het terras of op de zolderkamer. Zomerradio straalt uit je radio.